En gaan we nu van de fluff strippen in de seconde lijm en de cutidente kleefpasta naar de absolute primeur op Lowland, speciaal voor jullie. Dames en heren, I'm Satisfied door Dimitri Verhulst. Aangezien mij dit allemaal een beetje overvalt, sta ik niet in voor de gebeurlijke ongevallen. Ik hoop het ook allemaal nog te herinneren. And tickled to old enough to marry you. I'm satisfied, it's gonna bring you back. I'm satisfied and tickled to old enough to marry you. I'm satisfied, it's gonna bring you back. In the country, as it's in town, I'm a total shaker from I never alone down. I'm satisfied, it's gonna bring you back. Nu het toch allemaal om zeep is, er staat jullie nog iets ergers te wachten. Hier achteraan in de backstage ben ik Willy Wartaal tegengekomen en die deed mij 1 uur geleden een afgrijzelijk voorstel om samen met mij iets te doen. Ik heb een paar gedichten mee en ga daar wat lawaai onder zetten. We gaan zien wat het geeft. Echt waar, het is puur experiment. Zeg, zien wij dat daar, Marie-Thérèse, in de laatste uren voor de computer kwam. Toen de varkens nog staarten hadden en de aanstaande koteletten knorden in die onderwijl alweer vergane aren openlucht. De dagen die nu tv met al zijn 1130 zenders partag de keel toekneep. Wij kleden ons op, weet je het nog, omdat het kermis was en maakten onze kroketten zelf. Puree van de beste beentjes, tikkenij en chapeluren, ik moet het u niet zeggen. Gij kon ze maken gelijk geen ander. Ge liet ze een nacht rusten in de kelder naast de pakken bruine bieren waar uw schone Roger zich somtijds scheel aanhees. En terwijl het vriesvak uw soufflé met Grand Manier in stevig steef, vertelde hij zijn vuilste mobben en losten de verslapte blazen van de makkelijk lakse dames een droppel pis of twee. We rekenden in mosselseizoenen, leefden van het maatje naar de hutsepot en hielden oktoberfeesten in december als het moest. En wees maar zeker dat het moest.